Eindklasse leger kwam vooruit en Lin. Ze speelde een thuiswedstrijd tegen Bieslo en die ploeg, in de groene shirts, hij gaat goed te maken want die verloren een week eerder de derby van Ruiver. Voor beide ploegen is het een belangrijke wedstrijd, want ze hebben de punten heel nodig. Ze staan onderin aan de ranglijst en het is een soort 6 punten duel deze wedstrijd. En Lin gaat sterker van start. Verzin de bal aan de zijkant. De keeper van Bezel luidt de bal los. En dan is Chris Breuer de raste kippen bij. En hij scoort al na 2 minuten voetbal de 1-0 voor Lin. In de herhaling nog een keer het shot. En dan is het een peulenschilletje voor de spits van Lin om de treffer te maken. Lin blijft dan sterker in die eerste helft. Verzin opnieuw de voorzet. En daar is opnieuw Breuer. En dan was het al bijna 2-0 geweest. De 2-0 zou er dan ook komen later in die eerste helft. Zou Tom Linders er 2-0 van maken. En dat was ook de ruststand. In de tweede helft duidt Bieslo dan gaat terug. Na een oorspel is het nou het schoolmeesters die de 2-1 scoort. Maar de spits van de openingstreffer Chris Breuer zou 2 minuten later alweer de 3-1 scoren. Dat is ook de eindstand. Lin wint van Bieslo met 3-1.